Grote plan landt er 2 in Kleef bedaad. Toerisme zou het Krimpdwarp op de kaart zetten matten. 54 splinternije recreatiewenten en 15 permanente wennings. Bedaad hoop op reuring in het dorp. En die reuring, die kregen ze, maar net zat ze hopen hier. Het is verkeerd gegaan, de projectontwikkelaar en de ondernemer dat rond al hier net goed. Het vertrouwen in elkaar weer voort. Faillissement kwam van de projectontwikkelaar. Al met al had het al je tjenslag geweest. We hadden van alles bij het eind gewonnen, maar we kwamen nooit een stap verder. Jasma wie zowel zakelijk als privé aan het bouwproject verboen. Zijn bedrijf Jasma Cassin wie vreeg om bij de bouw te helpen. Zelfs hier 2 huizen uit het project kocht. Nou, toen zei ik tegen een vrouw van, ik skeer me nog van dat vergadering in die tijd een huis bouwen kan. Dat, ik zei, ik ga er mee op. Nou, ze zei, ga er dan net heen. Ik zei, deze vergadering ga ik naar heen. En dan is het gebeurd. En dan zei ik, dat ik alles aan het loeken kan, dat ik zelf deze 2 aanbouwen kan. En dus is Jasma nou zelfs maar aan het klussen slaan. Bedaad had net te klein hoe toeristen. Ze weten de camping en jachthaven in het dorp te fien. Maar nou dus dacht dat lege gasveld dat ze echt toeristen onder dat jaar kennen. En dan hopen we dat die ouders zo een gauw volgen. Deze kaal weer nice is nou ook correct bij verkocht. Dus er zit nog wat schat en daar zit optie op. Dus er is nog wel meer dat ik zo wil zetten bij deze jochen dat die gauw opgebouwd worden. Maar we hopen dat het eigenlijk naar de gang komt en dat we alles weer oplossen. En dat krijg ik wel voor. Jasma hoopt het zien 2 huizen eind dit jaar aan te hebben.